Goeie. Welkom weerom bij de podcast Wrakselje mij het wit en mij de wraad. We komen aan het eind van de tweede serie en dat ging over de gelijkenis van wat verleden wie en voen waard. En we vinden die gelijkenis in het evangelie nevens Lucas, het 15e hoofdstuk. In deze laatste episode wil ik wat conclusies en dan wat illustraties aan voor het verhaal van de verlenen zoon. We hebben geleerd dat in het publiek van Jezus, als er deze gelijkenis vertelt, dat er binnen twee soorten mensen. Er binnen de wetsleraars en er binnen de zonders. Er binnen de leiders van het Joodse volk en er binnen haren die er net bijeren. Werd op del schoen wordt omdat ze asociaal binnen, bijgelijks de tolgaarders voor het Romeinse Rijk. En hier hebben we schoen hoe Jezus de zaak op een kop zet. Want de zonders, werd de leiders zo op del schogen, die schocht Jezus als verlenen mensen. En die worden weer opzichtje als de verlenen schip van het kappel van Israël. En een protte van dat soort mensen, die willen echt naar Jezus toe komen en naar hem luisteren en hem volgen om zo een nieuw leven met hem te beginnen. Maar aan de andere kant, de leiders van het Joodse volk, die zoeken maar min naar Jezus toe, omdat hij met zonders omgeeft en ze hadden Gods grote genade jouwen. Ze denken van haarzelfs dat ze al rechtvaardig binnen en dat ze Gods genade net nodig hebben en zodoende willen ze echt net naar Jezus luisteren. Maar Jezus nodigt echt deze maal je uit om haar zelfs te vernederen en om naar Jezus te komen om zo echt toegang te krijgen tot het grote maal van de Heere God. Nou schreeuwt Tim Keller dat ik hier today in het kerken er een soort mensen binnen die er eens maar een beetje bijhangen. En soms is het net omdat je net leeuwen als leeuwen willen, maar soms is het echt omdat je net de kerkelijke cultuur volgt of krijgt de dingen wat oors doen als wat oors beschogen. En dat soort mensen die vielen moeten dat ze er net bijeren of dat ze net goed genoeg binnen, die komen in een risico dat ze verlend worden. En dat die voen worden moeten. Aan de andere kant binnen er de mensen vaak malje die dat regelen en die strenge regels zetten voor het goede gedrag in de kerken. En zulke mensen die moeten oppassen dat ze net heegmoedig worden en delsjoegen op oren. En ook dat ze haar zelfs net goed genoeg vinden en net openstaan voor Gods genade. Maar ook dat ze daar terug in de benauwdens komen als ze eens wel goed genoeg binnen. In haar grutskens hebben die lui vaak maar een beetje liefde voor God, maar vooral ook voor de mensen om haar heen die net leven nevens haar regels. In uw verlossing en redding moeten we zelfs daar inkeer komen. En we moeten ons bekeren en leven in het woord van God. Dat doet God net voor ons. We moeten er zelfs actief mee aan de gang. Maar we kunnen dat alleen nog maar doen als Heilige Geest ons de eigen open zet en ons hart zacht maakt, zodat we ons zelfs vernederen willen en tot inzicht komen en ons bekeren willen. Dat zodoende is de verantwoordelijkheid die lijkt bij ons als mensen, wilst alle dank en glorie naar God geeft, want hij had dat met zijn woord en met zijn geest bewerken. En aan de eind hebben we ook gezien dat Jezus net alleen nog de rollen omdraait in de Joodse gemeenschap tussen de leiders en de zonders, maar ook tussen Joden en niet-Joden. Van het begin aan wie Gods bedoeling al om net alleen nog Joden te redden en net alleen nog het naam van Abraham, maar ook de hele wereld en alle volken en naties en tongen.
En nou was het Jezus aan het eind van zijn dienst, dat zei zijn Joden, pas maar op, mannig een van jem zal boetenkeerd worden van het feestmaal van de Heer, wilst oren de net-Joden in grote kloften binnenkomen. En deze zaak komt benamen in het vizier als we dichterbij komen bij Pinkster. En wat er bad, want als Heilige Geest op een meisje van God komt, dan worden ze terrorist voor de zending in de hele wereld. En in een nieuwe kerkgemeenschap, het nieuwe volk van God, leef je Joden en niet-Joden, mannelijk en vrouwelijk, alle jaren gelijk tot de eer van God en alle jaren krijgen het nieuwe leven in Jezus Christus. En nu is het zo dat het focus lijkt niet langer op de tempel en op de wet, maar op Jezus Christus, op Heilige Geest en het evangelie van de verlossing. Als afsluiting van deze laatste episode van deze gelijkenis willen we nog 4 voorbeelden gaan als illustraties die over deze gelijkenis gaan. En in de eerste plek wil ik het hebben over een boekje van Floyd McClung Jr. En dat had er neemt The Father Heart of God. Het heite hart van ons God. Du kunt het ook krijgen in het Nederlands, het Vaderhart van God. Nu moet ik al zeggen dat dit boek geen volslaand beeld van God houdt, omdat alle klam glijdt op het heite hart, de levenheid. En er wordt eens niet als maar een beetje zijn over de heilige God, die de koning is van de hele kosmos en die echt de zonde straffen wil en een oordeel brengt over alle mensen die net naar hem luisteren willen of net met hem leven willen. En dat ontbreekt hier nogal in. Maar toch staat er een hoop in dat de moeite waard is. En ik wil zien naar het zande hartstuk in dit boekje. En dat heet de wachtzendeheid. En dat begint met een verhaal van een jong kerel. Een vriend die zijn naam is Sawat. En die wonen in Thailand. En doet er van squallen weer, de woord eens wat meer van de wereld zijn. En het leek hem geweldig om naar de grote stad Bangkok te gaan. Dat zei er zijn heid. Nou, hij was hem al over de grote stad. En hij zei, ik wacht je dat je weer thuiskomst. Dat Sawat die tegen naar Bangkok. En na korte tijd rekken er vertiest met de hoeren en ook met de drugs. En hij leefde als een minnesonder. Maar na verren van tijd ging alles mis. Want hij werd eerst beraden en toen werd er oppakt door de politie en toen vertrouwde geen een hem meer dat hij rekken economisch, sociaal en emotioneel in een zware depressie. Wat kon er doen? Hoe kon er nou nog leven in deze zondige staat? Op een eindkamer tot een conclusie. Hij zou zijn heid schreeuwen. En zien had hij hem nog hebben. Dat hij schreeuw een brief naar zijn heid. Lieve heid, ik heb een zonde leven. En ik wie eens van plan om naar huis te gaan, maar ik weet net correct of jou mij nog wel hebben willen. Dat nou ben ik van plan om snel naar huis te gaan, maar ik wil al graag weten of jou mij nog wel hebben willen. Dat ik zie te denken, als jou nou een wit lekken in een beam hing je van uw huis, dan weet ik dat jou mij nog hebben willen en dan ga ik uit de trein. Maar als er niet is, dan rijd ik terug. Dat zadwaande ziet er die sneun in de trein naar zijn huis daar. Naar het lietse dorp werd hij te wennen. En wils er in de trein zit, moest er denken wat er al gedaan hier en hoe zondig te leven hier. En hij wist dat hij het volste recht had om hem net meer te accepteren en aan te nemen, want hij hier heid en de familie haar namen te grote schande zet. Maar doet er dicht bij het dorp kwam, toen kon er het net meer ha. Nou ziet er een vriendelijke vreemdeling zien over hem en op een eind dacht ik moet hem alles vertellen.
Dat in het kwart vertelde er mij moeite wat er al gedaan hier en wat er al gebeurd weer. En toen zei er, toen ze dwars binnenkwamen, ik kan net naar buiten gaan, ik kan het net aan. Willen jou zien? Er is een huis met een grote beam daarvoor en zien dat er een wit lekken in hangt. Oh, wat moet ik doen als hij er net is en dat er mij net wil? En toen deed er de holle tussen de knibbels, hij kon net naar buiten gaan. En de man die tegenover hem zit, die zei, ja, ik zag een beam voor een huis. En er hingen net één lekken in. De hele beam zit chockvol met witte doeken. En doet er naar buiten zegt, toen zegt ze wat zijn aardigheid doen onder de beam. En zwaaien met een wit lekken. En doet de trein stilhoudt en doet de deur eten gaan. Toen kwam de heid naar zijn zoon toe en hij kreeg hem in de arms en hij zei, ik heb op die wachten zoon, welkom thuis. Als jong kerel hikke en teint in de gereformeerde kerken en cultuur in Friesland, kreeg ik van een christelijke collega een boek en dat heette No Compromise. En dit was het levensverhaal van Keith Green. En ik mocht er graag oor, want het joeg me een goed inzicht in oren mensen die net in de kerktuin wienen, maar die tot het leven kwamen wienen in het tijd van de Jesus Movement. Keith was een talentvolle muzikant en die kon piano spelen en zongen en hij schreef ook zijn eigen liederen. Eerst zit er bij de hippies, maar toen kreeg er interesse in Jezus Christus. En zo kwam er tot het leven en zij zei zijn faam, we kunnen niet meer bieden wanneer want we moeten eerst trouwen. Zo wil God het in zijn woord. En doe hier er alles oor voor Jezus en voor het evangelie. En alle lieden die er schreeuw en zong, wienen daaroor. En zijn beste lied, dat echt het langste is en wat er meest passioneerd in bezig is, dat is The Prodigal Son Suite. Dat is zijn lied dat gaat over de verlenen zoon die weer thuiskomt. Als dat zongt, dan stort er zijn eigen hart uit over God en zijn leefde en hoe hij ook hem tot het leven roepen hier. Keith Green schreeuwt over deze gelijkenis, het is mijn verhaal. En het is dien verhaal, het is van elke een die ooit de liefdevolle handen van zijn schepper verliet om deze wraakske wij alleenig uit te lezen. En dan, als je blombollen te eten krijgt, realiseer je ze haar dat er erne een heid is die ze haar vagens nog heugen kennen. En wanneer ze eindelijk weer naar huis gaan, in de verwachting een doorveger voor hem te worden, in steed daarvan jouwt er haar de koninklijke behandeling. Dat is het verhaal van de verlenen zoon, zei Keith Green. En dan is er nog Rembrandt van der Rijn. Nou, vanzelfs hebben we jou van hem jet. Hij was een talentvolle schilder die leefde in de Gouden Eeuw, of de 17e eeuw in Nederland. En een soort van zijn schilderijen binnen te vinden in het Rijksmuseum in Amsterdam. Maar één daarvan hing het in Leningrad. En dat is het schilderij van de verlenen zoon die weer thuiskomt. En in dit schilderij kunnen we zien dat er een groot contrast is tussen de jonge zoon die op een knibbels leidt en omtrent geen klein meer om het leven had en zijn heid en oudere broer in haar mooie mantels. Maar de heid boegt hem del en had zijn arms om hem heen en hij is tierenblijd om zijn jonge zoon weer thuis te hebben. Maar de oudere zoon stiert op een distantie en hij zocht del op zijn heid en op zijn jongere broer. En ook in zijn hart is er grote distantie, want hij moet niet hebben met zijn jongere broer, die in zonde leven hier en die ook het yield de terugsmieten hier. En hij heeft ook geen goede gedachten voor zijn eigen heid, die zo verkeerd die en deze minne jongen weer aannam als zijn eigen zoon.
Nou had Henry Nouwen daar een boekje over geschreven, over dit schilderij. Hij is naar Leningrad gegaan en had er urenlang zitten bij het schilderij om het te bezien en te bedenken. En eerst zag hij hemzelf als de verlenen zoon, die weer bij hij thuiskomen weer en die zijn leefde kon proeven en ervaren. Maar toen weer er een man, mij denkt het weer zijn broer, die zei nee, toen liep het vaak meer op de oudere broer. En toen dacht er daarover nee, en ohne een moest er hem gelijk aan. Dat ja, ik al hier hem altijd aan regeltjes houden en een goede kerel lieken, maar eens weer jaloers op een jongere broers, die het haar net inhulden, maar alles oorjoegen aan haar zonde en zondige begeerten. Als vierde illustratie heb ik eerder al neemt het boekje van Timothy Keller, The Prodigal God. Zo de verlenen zoon, dat heet in het Engels The Prodigal Son. En prodigal, dat means verkwistend. Dat betekent dat er het geld maar al je versmiet. En dat wie ik zei, maar daar ging het eens net om. En nu zei Tim Keller, maar waar had er betalen om de zonden te verjaan van de jonge zoon? Want dat wie al je maar voortsmieten. En toen zei er, dat is Jezus. Want Jezus komt in het verhaal als de goede heid, die hem weer aanneemt en die voor hem betelt. En Jezus had dat ook gedaan voor alle zonders die tot hem komen. Aan het kruis werd zijn bloed vergeten waard. Daar had Jezus betalen voor deze zonden. En zo is Jezus als zoon van God. We kunnen ook zeggen de tweede zoon in het verhaal. En dan lijkt het dat God zelfs prodigal is, dat hij verkwistend is met zijn genade en zijn liefde. Want doet wie nog zonders wienen en vijanden van God, doet had hij zijn zoon oorleveren voor ons, zodat wij in hem het leven weer krijgen kunnen en weer aannemen worden kunnen als hij zijn zonen en dochters. Onbesluit wil ik nog de instrumentale introductie voor Keith Green's Prodigal Son Suite litten. En ik hoop je dat ik in YouTube zijn hele lied opziekest met de introductie, want die is meer dan 12 minuten lang. En dat er echt van genieten meest en dat er echt van leren kerst. Ontjen bij de tweede serie.